Vandaag zijn de Business Contactdagen Noord van start gegaan in het WTC Expo in Leeuwarden. Dit is het netwerkevenement waar ondernemers zichzelf presenteren en het platform om nieuwe kansen en markten aan te boren. Het evenement werd geopend door de commissaris van de Koning van Friesland, Arno Brok. Meneer Brok, waarom bent u vandaag naar dit evenement gekomen? We zijn met het college hier naartoe gekomen om de bedrijfscontactdagen te openen. En dat doen we graag, omdat dit sinds jaar en dag de plaats is waar bedrijven, ondernemers, maar ook overheden elkaar tegenkomen. En waarom is dit evenement belangrijk voor de economische welvaart van Leeuwarden? Ja, op zo'n beursvloer ontmoet je nieuwe mensen of hernieuw je oude contacten. Die kunnen weer tot nieuwe dynamiek leiden, tot nieuwe economische dynamiek leiden. En daar hebben we echt behoefte aan, vooral ook in Leeuwarden. Want de economie groeit hier wel en ook de werkgelegenheid groeit hier wel. Maar nog niet goed genoeg. We hebben nog een inhaalslag te maken met de afgelopen jaren. Ook in Leeuwarden is het zo dat nog te veel mensen afhankelijk zijn van een uitkering, onvoldoende meedoen, onvoldoende kunnen participeren. En dat is om verschillende redenen niet goed. Dus overal waar economische dynamiek gecreëerd wordt en nieuwe ideeën geboren worden, is goed voor de Leeuwarden en daarmee ook voor de provinciale economie en de werkgelegenheid. De provincie Friesland en de gemeente Leeuwarden staan hier vandaag ook met de stand. Waarom is dit eigenlijk? Wat kan men bij de stand doen? Nou, wat ik in ieder geval heel positief vind, is dat we er samen staan. Nou, wat mensen hier vandaag kunnen doen, is informatie vragen in onze stand. We hebben ook een voucherregeling voor 2.500 euro voor ondernemers die op het terrein van innovatie of strategisch personeelsbeleid een goed idee hebben. En op die manier proberen wij ook als overheden verbinding te maken met onze ondernemers hier. En wat verwacht u zelf van het evenement vandaag? Nou, ik kwam hier vroeger al, zoals dat heet. Ik geloof dat ik in 1991 in de oude editie van deze dagen hier voor het eerst was. Dus dat is alweer bijna 30 jaar geleden. Het ziet er nu iets wat anders uit, maar de functie is nog steeds hetzelfde. Is elkaar tegenkomen, met elkaar praten over de laatste ontwikkelingen en contacten vernieuwen en ideeën naar de toekomst verder inkleuren. Dus dat ga ik zo dadelijk hier ook doen. Met meer dan 350 deelnemers is het evenement zowel voor particulieren en bedrijven erg interessant. Waarom sta je op dit evenement vandaag? Ik dacht, nou, een mooie kans om allemaal nieuwe bedrijven te ontmoeten waarmee we voor Stemcard misschien wat kunnen betekenen. Ik ben uitgenodigd door Heerenveen om 2 dagen hier op de beurs te komen staan. En mijn doel is om de jeugdopleiding van Heerenveen vrouwen onder de aandacht te brengen. En wat hoop je vandaag met dit evenement te bereiken? Ik wil graag veel mensen aanspreken. Er lopen veel mensen langs. Gewoon ons product laten zien, mooie demo. Uiteindelijk gewoon netwerken en potentiële klanten binnen zien te halen. Ik ben op zoek naar geld. Maar ik ben niet alleen op zoek naar geld. Ik ben ook op zoek naar steun. In welke vorm dan ook. Mensen die met me mee kunnen denken in een barterdeal of wat dan ook maar. De Business Contactdagen Noord zijn tot en met morgen 21 maart te bezoeken. De bouw van de bioscoopketen Pathé aan het Ruiterskwartier in Leeuwarden is stilgelegd. Er is sprake van meer kosten, waardoor de bouw niet binnen het besloten budget kan worden afgerond. VVD is van mening dat het veel eenvoudiger moet worden in de gemeente Leeuwarden om een laadpaal voor elektrische auto's aan te vragen. Wij spraken met Geu Luik, fractieassistent van de VVD. Wat opvalt is inderdaad, Leeuwarden die staat op uit mijn hoofd plek 54 van de 390 gemeenten ten aanzien van de laadpalen. Dat is inderdaad geen koppositie zoals de gemeente dat ambieert, zoals het ook staat in het collegeprogramma van het nieuwe college. Hoe komt het? Dat heeft er vooral mee te maken dat de aanvraag heel erg moeizaam verloopt. En de aanvraag is vooral moeizaam voor bewoners die geen eigen parkeerplek hebben. Dus het betreft hier de parkeerplekken in de openbare ruimte. En als bewoners daarvoor een aanvraag willen doen, dan maakt de gemeente het wel dusdanig lastig dat bewoners tussentijds afhaken. Wat ik graag zie gebeuren is dat de gemeente in dit geval het heft in eigen hand neemt. Ervoor zorgt dat de aanvraag van een laadpaal vele malen simpeler gaat worden. En dat daarmee ook de ambities die de gemeente en vooral ook het college heeft gesteld dichterbij komen. Wat is nou de reden dat er meer laadpalen moeten komen?
Nou kijk, natuurlijk hebben we allereerst de Parijsakkoorden en tegelijkertijd heeft natuurlijk ook de provincie en de gemeente bepaalde ambities gesteld ten aanzien van duurzaamheid. De gemeente wil koploper zijn in de circulaire economie, duurzame mobiliteit en om dat te bevorderen zullen laadpalen noodzakelijk moeten zijn. Wat zijn de voor- en nadelen dan van deze laadpunten? Nou, kijk, het voordeel is natuurlijk dat je sowieso op deze manier ook stimuleert dat de inwoners van de gemeente tot aanschaf overgaan van een elektrische auto of in ieder geval een hybride auto. Op dit moment rijden er heel veel hybride auto's rond. Alleen door het gebrek aan laadpalen gebruiken ze fossiele energie, fossiele brandstoffen. Ja, dat is onwenselijk. En hoe denkt u dat de raad zal reageren? Kijk, met de ambities die het college heeft gesteld, verwacht ik dat er een breed draagvlak is. Partij van de Arbeid, CDA, Paul GroenLinks en D66 zitten hier met z'n vieren in het college. Ze hebben ambities gesteld dat ze koploper willen zijn en willen blijven op het gebied van duurzaamheid, circulaire economie en duurzame mobiliteit. Ja, dan kan ik me niet voorstellen dat ze hierop tegen zijn.